Marion. Morak. Auntie Piggy. Auntie Agnes. How T.N.G Lach, eh? Oh, Skeeve Carson. Aye, Carson Nollac. Aye. Well, Commissioner Tolo. A Carson Ax Ruta Maki. Kan je niet, Hey. Because Carson van de Broense Charlach. De Broense Charlach. Van in de fashion. Carson kan samen. En je lag close and more it. Ja. Al ik zie je als benoemd van. Oh, millennium mood. Gee, excuse me, Carson. Benoemd van, joh. Millennium mood van. Oh, well, Chargut. Millennium mood was kriegelaskere. Millennium mood a hound, eh? Millennium. Sheernach millennium. Hey. Gee, doet ons een millennium bugs als jou. Oh, well, the millennium bugs. Dat is de computers, is dat? Agus, biedt ik een microchip session, agus, had ka glachkulis een internet als jou. Nou, aye. Aye, ik zal nooit kan gaan tegen de millennium dome. Agus, voor dit in je ticketje gaan, als aan de golke kaart. Aye. Och, koe je gooit de shin. Millennium Doom. Ja. Ah, dus, dan gaan we verder van de soort het millennium dome houden heen. Hé? Kim er uit in een cinema. Wel, zo. Gaan nu een soort kummerit, eh? Agus, dan gaan we steden zo wijs toe, naar de hikke millennium. Oh, well. Zo. Aye. Aye. Millennium Dome, Millennium Home. Ah, nicht. Hold on. Jamie in de Millennium Bugs. En ik ken nog gezien de gelegen steeds, ja. Ach, hel? Agus katje was mij een hakke de koel te klozen. Bugs kan je dus inhakken. Ah, well. Ik weet dat bugs, maar op een arm te bugs. Get je daar gaan aan de kaart, ga je en het een kado. Oh, well. Je was mij een hakke de Bugs Bunny, a haak kort, eh?